Well, me estou contento de estar presente na Awimainta e também contente de poder conhecer os estudantes de Utrecht, que também trabalham junto com nós, estudantes de Aruba, na projeto, o qual também dura ongeveer 4 para 5 lunas. Nós temos diferentes onderzoek, door estudantes em diferentes tópicos. Maneira a mim mesmo fazer onderzoek de possibilidade na Aruba de virar destinação para medisch toerisme. E todos os estudantes têm diferente tópico e isso aqui seguro contribui na comunidade de Aruba. Tem ongeveer 7 estudantes de Holanda e 9 de University College Utrecht. Nós também domeinam diferentes atividades. Tursi tem diferentes atividades, nós também visitamos diferentes organizações na Aruba também para nos porcinhar mais de Aruba. Essa aqui não tem afstudeerscriptie, mas tem outro tópico para afstudeerscriptie, mas sim me por usar essa aqui como hibele como onde me vaknang. Ik ben de coördinator van dit project aan de kant van Aruba. Dus ik heb het project in de tijd samen met Jocelyn Ballantyne opgestart. Rosemary Orr van University College Utrecht is de derde persoon die erbij betrokken was. Maar die is vanwege de tijd, kan die er niet meer bij zijn. Dus met z'n tweeën aan twee kanten van de oceaan doen we dit. Op dit moment is het zo dat er studenten van de Universiteit van Aruba soms een half jaar in Utrecht gaan studeren. Een van de mensen die vandaag aanwezig is, die heeft een half jaar een semester in Utrecht bij University College Utrecht gestudeerd. Het is in de andere richting inderdaad zo dat de samenwerking met name nu gericht is op Utrechtse studenten die hier 3 maanden onderzoek komen uitvoeren in de Arubaanse samenleving. In samenwerking met Arubaanse studenten die datzelfde doen. Hopelijk in de toekomst kunnen we dit inderdaad in 2 richtingen uitbreiden. Waarbij dergelijke onderzoeksprojecten ook in Nederland uitgevoerd kunnen worden door onze Arubaanse studenten. Een model van onderwijs is dat echt vernieuwend is, omdat het niet meer uitgaat van de klassieke situatie waarbij een docent met een student een 1-op-1 relatie opbouwt in de uitwerking van het afstuderen. Maar juist dat de studenten onderling daarin elkaar bij de hand houden. En daarin dus een nieuw soort peer review opbouw krijgen in hun wetenschappelijk onderzoek. En een stuk maatschappelijke verantwoordelijkheid meekrijgen voor elkaar en voor de samenleving waarin ze onderzoek uitvoeren. Een van de karakteristieken van dit onderzoek is van dit project is dat de studenten een multidisciplinaire achtergrond hebben. Dat wil zeggen, er zijn rechtenstudenten, er zijn bestuurskundestudenten, er zijn communicatiestudenten. Vorig jaar hadden we een bioloog en iemand die environmental sciences studeerde in het project. We hebben taalkundigen erin, antropologen erin. En het idee is dat alle projecten vanuit de onderzoeksprojecten vanuit dezelfde principes opgezet zijn. Niet dat ze over hetzelfde onderzoek doen. Doordat ze op deze manier samenwerken, leren zij ook veel meer van andere onderzoeksmethodes en andere invalshoeken. En leren ze steeds meer om problemen, uitdagingen in verschillende perspectieven te zien.